Welcome to the Games Convention Leipzig. You're watching Play On. We zijn hier weer vanuit de Games Convention in Leipzig, waar game developers proberen hun games zo mooi mogelijk te presenteren. We geven je een korte impressie van de verschillende stands. Natuurlijk had ieder van ons zijn eigen favoriete stand. En welke dat waren, dat zie je nu. Ik vind de EA stand het mooist. Laten we eens even kijken waarom. Kom mee. We zien het hier al, de stand. Een gigantische schermen hangen hier. Maar dat is nog niks met de scherm wat binnen hangt. Er hangt een 360 graden scherm. Overal waar je kijkt zie je dus filmpjes. We zien het hier allemaal computerschermen achter mij. De mensen die er niet naar binnen in kunnen gaan hier even zo lang gamen. En de mensen die wel naar binnen in mogen kunnen hele coole filmpjes gaan kijken in 360 graden film. Binnen is het ontzettend druk. Hier kun je gewoon relaxed gaan zitten en kun je coole filmpjes gaan bekijken. Door de veel verschillende titels en het 360 graden scherm is de EA stand voor mij de stand van de beurs. Ja, de stand die mij het meest aanspreekt is van die Xbox 360. Ze hebben er een soort tuin van gemaakt en dat ademt gewoon 360 uit. De kleuren van Xbox, groen en wit, ja, dat is gewoon natuur. Ze hebben boompjes neergezet, gras, nou, Xbox stands waar je alle spellen kunt spelen. En in het midden hebben ze een grote ovaal waar je kan lopen. Het slaat nergens op, maar leuk is het. Nou, wat ik zei, het is aparte hoekjes waar je kan gamen. Nou, een van is deze. En soms kom je bekenden tegen. Hé, jongens! Mijn favoriete stand is een stand van Konami. Het is misschien een hele kleine stand, maar het is wel heel erg stijlvol. Het mooie witte met het rode. Ja, dit is echt Konami. Laten we eens even een kijkje gaan nemen. Lekker liggen op een lekkere kussen en gamen. Wat wil je nog meer? Nou, je ziet het al. De nieuwe Pro Evolution 6 kun je hier spelen. Oké, we lopen nu naar de tribune. Hier worden om de zoveel uur worden hier presentaties gegeven over de nieuwste games van Konami. Denk bijvoorbeeld aan de nieuwe Metal Gear Solid, Metal Gear Solid 4, Steel Horizon, Coded Arms, de nieuwe Castlevania voor de Nintendo DS. Heel erg cool. Mensen kunnen hier gewoon lekker zitten in het publiek en kijken naar al dat moois. Met games als Metal Gear Solid 4, de nieuwe Pro Evolution Soccer, is dit gewoon absoluut mijn favoriete stand op deze beurs. Mijn favoriete stand is een vrij grote stand, namelijk die van PlayStation. Ik heb deze niet zozeer gekozen omdat de games er zo mooi waren. Nee, ik heb gekozen omdat het er gezellig is en omdat ik er lekker kan uitrusten. Loop maar even mee en dan laat ik je even een stukje zien. En aan deze kant hebben wij de SingStar hokjes. Dat zijn de hokjes waar wij heel wat minuten hebben gelachen door met onder andere Pascal, Angelito en Dennis. Want zingen, nee, dat is niet echt wat voor hun. Stuff pure emotion. Got a hand of shattered dreams. Vandaar dat ik nu op mijn favoriete plekje ben beland op deze beurs. Namelijk de PlayStation 3 stand. En wat is hier nou zo speciaal? Je kunt hier beelden bekijken van de nieuwe PlayStation 3. Nou, je ziet hier allemaal bankjes. Je hoeft verder niks te doen. Je hebt geen controle in je hand. Dus ik ga na een lange dag werken. Ga ik hier lekker op het bankje liggen. Ik sluit me af van de buitenwereld. En ik zeg tot ziens. De mooiste stand is zonder twijfel de Nintendo stand. Zie dat toch achter me. Dat wit, dat rood, hoe stijlvol. Komen jullie even mee, gaan we even kijken. Oh, kijk toch, is dit niet de perfecte lounge area? Relaxte stoelen, koptelefoontje erbij, DS'je erbij. Iedereen wil met die DS spelen, joh. Het is hier druk, het is hier gezellig. Het kan gewoon op de Nintendo stand. Maar hey, er is meer, we lopen verder. Zien jullie die schermen daarboven met die metalen rail? Om de paar uur geven ze hier een of andere actie. En dan moeten de mensen op die rail zitten, die worden omhoog getild. Worden de vragen gesteld, mensen die moeten games spelen. En de winnaars krijgen weer hele leuke goodies. Dus ja, dat is gewoon relaxed. Waar de rest van de crewleden groot en groter en grotere stands willen, heb ik gekozen voor een knus onderkomen. Namelijk het huisje van Tony Montana. Dus Scarface. Volg me, laat ik even zien hoe het eruit ziet. Je hebt een mooie spiegelruimte hier. Je zelf ziet, kijk, je hebt een leuk Scarface meisje of niet? Ja, hè?
Ja of niet? Wat? Leek het een beetje? Nou ja, zo stoer ben ik helaas niet. Hierboven hangt een mooie kandelier. Geweldig. Allemaal geld. Nou, al met al heb je dus impressie gekregen van wat mijn favoriete stand is. Tony Montana Scarface. Het mogen duidelijk zijn, de mooiste stand van deze show. Dit was het weer voor nu. We houden Playland goed in de gaten voor meer leuke specials vanuit de Games Convention in Leipzig. Later!